Hoe heb jij de wedstrijd gezien vanaf de bank, de eerste helft? Ja, ik denk dat het een moeizame wedstrijd was. Ik denk dat wij veel tweede ballen hadden verloren, waardoor we niet lekker in ons spel kwamen. Ja, zo heb ik het een beetje gezien. Had je ook een beetje de indruk van, tot aan die penalty was er eigenlijk nog niet zoveel aan de hand? Ja, tuurlijk. Ik denk dat het op zich, ja, we speelden niet goed. Dat zag je ook natuurlijk wel. Alleen ze hadden niet echt grote kansen. Wij daarentegen ook niet echt. Alleen wat je zegt stond op zich redelijk. Zit je dan niet te popelen om erin te mogen komen? Ja, als voetballer sta je sowieso altijd te popelen om erin te komen. Dus ja, sowieso. Heb je ook de reactie gezien op de woorden van John Lammers aan het begin van de tweede helft? Ja, ik heb het gehoord, ja. Je was erbij in de rust, neem ik aan? Ik was erbij in de rust, ja, zeker. Wat waren die woorden? Ja, nee, dat is iets tussen ons. Ja. Dat gaat de rest ook niet iets aan. Maar ja, gewoon dat er even een tandje bij moest. En dat moest natuurlijk ook. Dus ja, dat. Hoe mooi is het dan dat die reactie er komt in de tweede helft? Ja, tuurlijk, dat is mooi. Alleen, ja, uiteindelijk wil je gewoon wel een resultaat halen. En dat hebben we niet gehaald. Dus ja, daar baal je gewoon als team van. Hebben jullie een beetje het idee dat het ook nog wel geflatteerd is? Ik bedoel, in mijn ogen makkelijk gegeven penalty. Derde goal buitenspel. Hoe heb jij dat gezien? Eens, ja. Ik denk dat de eerste goal met die penalty was heel makkelijk gegeven. Nou, dat is natuurlijk toch de 1-0. Nou, wat je net zegt, de derde goal is buitenspel. Ja, en die vierde goal die valt dan ook net binnen. Dus ja, ik denk dat wat je zegt dat het wel een beetje geflatteerd is. Hoe was het met je eerste minuten? Hoe ging het? Ja, het is even wennen natuurlijk. Ik heb wel een maandje uitgelegen. Maar ik ben hartstikke blij. Ik voel me wel fit. Ja, dus ik ben hartstikke blij weer. Als jullie elkaar aankijken in de groep, hebben jullie dan ook het idee dat jullie een beetje in het drijfzand van de ranglijst terecht zijn gekomen? Nee, ja, tuurlijk. Als je naar de ranglijst kijkt is dat wel zo. Maar ik denk dat als je kijkt hoe we trainen, iedereen wil er vol voor gaan. Ook tijdens de wedstrijden. Je kan niemand betrappen op dat iemand niet zijn best doet of wat dan ook. Dus ja, het zit gewoon net even allemaal niet mee. Maar ja, als team zijn dan moeten we gewoon doorgaan. Hoe teleurstellend is het dan? De eerste wedstrijd van de vierde periode. Dat kan een strohalmpje zijn richting play-offs. Dat je hem niet pakt of geen puntje pakt. Ja, tuurlijk, dat is vervelend. Alleen, ja, wat je zegt, het is nog maar één wedstrijd. En de periode heeft nog wat wedstrijden te gaan. Dus ja, we moeten gewoon volle bak gaan. Kunnen we ook stellen dat misschien het enige doel van dit seizoen nog is het thuispubliek straks gaan vermaken? Die wedstrijden die je nog in de koel speelt? Ja, maar dat is sowieso een doel. Maar ja, ik denk dat we ook nog steeds moeten gaan voor play-offs. Ondanks dat we deze wedstrijd hebben verloren, ja, moeten we daar gewoon vol voor gaan. Meen je het echt? Ja, dat meen ik. Zie je ook nog kansen dan? Ja, tuurlijk. Ik bedoel, de bal is rond. We hebben gewoon een prima team. En we kunnen dat gewoon. Wel moeilijk hè, met zo'n waslijst aan spelers die je mist om goed te presteren. Ja, maar ja, daar heb je niet in de hand. Ja. We hebben genoeg jongens die wel kunnen spelen. En die jongens hebben ook gewoon kwaliteit en daar moeten we het gewoon mee doen.